Ik denk, laat ik incognito gaan. Ik ben de dominee. Ik ben geloof ik de enige die daardoor gekend werd. Ik ben wat dat betreft een beetje klassiek. Zo ben ik ingesteld. Maar fijn dat ik bij u mag zijn, bij jullie mag zijn. Dat we met elkaar ook zulke liederen mogen zingen. De aarde zal het paradijs worden, dat zongen we net. Maar voordat die aarde het paradijs wordt, gaat er nog wel een paar andere dingen plaatsvinden die, ja, die moeten plaatsvinden. Wie ben ik? Ik ben Henk Schouten. Zegt u misschien niets, geeft ook niet. Hoe oud ben ik? Zegt u ook niks. 69. Wat ziet u er op jong uit? Dank u. Ik ben predikant van het merk Kerk Baptist. Zo ging dat vroeger bij ons op het dorp. Ik weet niet of ik dat hier nog mag zeggen, maar hervormd, misvormd, gereformeerd, geadverkeerd, Baptist. Dat is het. Ja. We hebben wel later geleerd dat er betere argumenten zijn dan dat. Dat begrijpt u wel natuurlijk. Gemeentepredikant ben ik geweest, 21 jaar, Amsterdam, Deventer, Hogeveen. Dat is dus de loop die ik gemaakt heb als predikant. Daarna ben ik werkzaam geworden als directeur, hoofdredacteur van het gelijknamig blad Het Zoeklicht. Ik hoop dat u dat kent, dat zou u in ieder geval wel moeten kennen. Een blad wat het profetisch woord wil onderstrepen. Ik ben getrouwd met Betty. We hebben twee zonen en inmiddels vier kleinzoons en een klein dochtertje nu daar ook bij. Een van onze schoondochters is buitengewoon muzikaal getalenteerd. En ja, zij zet haar leven ook, onze kinderen beleiden ook Jezus Christus als hun heiland. En een van die schoondochters die heeft talent om liedjes te schrijven, zelf te componeren en dergelijke. En ze is speciaal gericht op hele kleine kinderen. En dan hebben we ook even echt kleine peutertjes van 1, 2 jaar. En ik heb daar wel eens van meegenomen. U mag ermee doen wat u wil, wat foldertjes. Ze heeft daar cd'tjes voor. Zing in de kring. Is er iemand die dat kent? Zing in de kring. Dat is mijn schoondochter. Ja, Adrielle Schouten. Dus dan is dat een klein beetje bekend. En ze werkt samen met Aisha. En Aisha en Adrielle die hebben ook een blad gemaakt. Speciaal voor kleuters. Kun je op abonneren. Is voor 1 jaar. Want die kleuters groeien door natuurlijk. En dit blijft op hetzelfde niveau. En dan kun je als ouder of als grootouder, ja, aan de hand van allerlei leuke dingetjes, de kleinste kinderen al op weg brengen van het evangelie. En ze heeft ook meegewerkt aan een Bijbel voor kleuters. Dat heeft ze samen met die Aisha gedaan. En ik weet niet eens meer hoe die Bijbel heet. Die ben ik even kwijt. Dat is de ouderdom natuurlijk, dat je dat kwijtraakt. Maar in evangelisch boekwinkel weten ze u dat wel te vertellen. Ik weet niet of dat nog zo is. Maar als er een baby geboren was, kon je met een kaartje naar die winkel toe en kreeg je die Bijbel gratis. Dus een beetje reclame voor de firma. Nee, het gaat om het woord van de Heer die onze God is. Het gaat om het grootmaken en het doorgeven van zijn naam vanaf ja, de prilste, de jongste leeftijd. En dat kan zegenrijk zijn. Ik weet niet beter, ik ben in een gemeente grootgemaakt. Mijn vader was ook predikant. En ja, als jong jochie ben ik net als, ja, ze zijn nu naar mijn eigen plaats toe gegaan, natuurlijk meegenomen naar de kerk. En ik was 14 jaar toen ik ook Jezus Christus als mijn Heer, mijn Heiland, persoonlijk in mijn leven liet binnenkomen. En nu ben ik een heel stuk verder. En ik kijk wel eens achterom en dan denk ik, jongen, er zijn nog een hele hoop dingen die je veel eerder had moeten leren. Er is een weg die blijft spannend, blijft mooi. Het is een weg van ontwikkeling, van groei. Ja, je las net Ezechiël 38 en je keek een beetje naar mij zoiets van, ja, wat moet hij daar nou van gaan maken? Ja, we leven in spannende tijden. De wereld is onrustig, daar zeg ik u niks mis, niks verkeerds mee, niks nieuws mee. En in die onrustige wereld weet je soms niet altijd waar het naartoe gaat. Ik kreeg uitnodiging om hier te komen en ja, er kwam ook een beetje de vraag bij, ja, een beetje actualiteit en profetisch woord. Ja, als je bij het Zoeklicht werkt, dan is dat profetisch woord natuurlijk iets wat in je genen zit. Zo krijgt u vanmorgen een profetische prediking. Dat wil zeggen een prediking die het profetisch woord uitlegt. Het zal ook geen eenvoudige preek worden vanmorgen. Dat zeg ik er u maar gelijk bij. Ik weet niet of het opgenomen wordt en later nog beluisterd kan worden, maar dat is dan helemaal niet verkeerd, denk ik, om dat nog eens te doen. Want er komen toch wel een paar dingen bij waarvan u zegt, nou, dat is een hele hoop om te behappen. Geef niet,
Je neemt zo'n stukje mee, of je neemt iets meer mee, of misschien bijna helemaal mee. Maar de bedoeling is natuurlijk dat je groeit. En dat doe je met stapjes steeds verder vooruit. Ja, en ja, wat is nou actueel vandaag de dag? En ik dacht, dat is de oorlog in Oekraïne. Ik denk dat dat wel redelijk actueel is. Ik kan het niet actueler bedenken. Bijna dagelijks worden we op de hoogte gehouden van de ontwikkelingen die daar plaatsvinden. En ja, je kunt het niet gemist hebben, maar deze week heeft Rusland die gebieden die ze bijna heeft veroverd geannexeerd en verklaart dat nu tot Russisch grondgebied. En met alle spanning die dat weer kan gaan oproepen, we weten dat niet. Maar naar aanleiding van Ezechiël 38 en we bladeren ook naar 39, wil ik daar het een en ander met u over delen. Want we leven in opmerkelijke profetische tijden. En ik geloof dat de oorlog in Oekraïne daar alles mee te maken heeft. En we komen op een kantelmoment in de geschiedenis. Maar eerst iets over het boek Ezechiël. Dat kun je op allerlei manieren indelen, maar de makkelijkste manier is ook misschien wel een beetje een grove manier, maar is een driedeling. En dan heb je de hoofdstukken 1 tot en met 24. En daar wordt ons de ondergang van Juda voorzegd. Dus de eerste 24 gaat het berg afwaarts met Israël. Dan krijg je de hoofdstukken 25 tot 32. Dat zijn profetieën over de heidenvolken, daar horen wij bij de heidenen. Dan gaat het over die volken. En dan vanaf hoofdstuk 33 tot het einde gaat het met Israël weer bergopwaarts. Dus het laatste deel is eigenlijk het tegenovergestelde van het eerste deel. En daar zitten wij, de heidenen, tussenin. Het gaat om Israël. Het is ook een Israëlzondag vandaag, dus het komt wel aardig bij elkaar. Het gaat om Israël in Ezechiël, maar ook voor de heidenen is een plekje ingeruimd. Centraal, Ezechiël 36, vers 24. Daar staat, ik, dat is de Heere God, ik zal u, dat is Israël, uit de heidenvolken, dat zijn wij, en uit alle landen bijeenbrengen. Dan zal ik u naar uw land brengen. Dus de Heere God gaat initiatieven ontplooien om zijn volk, dat hij verspreid heeft over de volken van de aarde, terug te brengen naar het land Israël. Let op, bij profetie moet je altijd op de details letten. Er staat niet uit Babel, maar er staat uit alle landen. Juda, dat weet u, is gedeporteerd naar Babel. Maar na 70 jaar, dat had Jeremia geprofeteerd, en de Bijbel kun je altijd letterlijk nemen, na 70 jaar, Daniël die las het, en hij vouwde zijn handen en hij bad tot God, het is nu bijna zover. Wat gaat hij doen? Na 70 jaar keerde Juda terug uit Babel. Dus deze profetie heeft niet te maken met de terugkeer van Juda uit Babel, maar heeft te maken met de stammen van Israël uit alle landen van de wereld. In 70 van onze jaartelling, 70 na Christus, werd het teruggekeerde volk, Juda, dus uit Babel teruggekeerde volk uit Juda, onder alle volken van de aarde verspreid. Je kunt een plek zo ver van Israël vandaan niet bedenken of je komt er Joden tegen. Sinds 70 na Christus. Ondanks alle vervolging, ondanks alle haat, ondanks alle strijd, ondanks wat genoemd wordt de Shoah, en dat betekent de vernietiging van Israël, of de Holocaust, en dat betekent brandoffer, ondanks
alle terreur die over Israël in de afgelopen 2000 jaar is uitgestort, is daar het volk. En wij leven in die bijzondere tijden waarvan Jesaja, van Ezechiël 600 jaar voor Christus heeft geprofeteerd. 600 jaar voor Christus. En we leven dus in die tijd van terugkeer en dat wordt in de Bijbel de eindtijd genoemd. Ik vind het eigenlijk niet zo'n mooi woord. Ik vind de kanteltijd eigenlijk veel mooier. Het is een scharnierpunt in de tijd. Er komt een nieuwe tijd aan. Maar voordat het zover is, gebeurt er nog wel het een en ander. En die eindtijd, als je daar een datum bij zou willen zetten, is 1882. Waarom? Omdat in 1882 de eerste Alia, de eerste groep terugkeerde van Joden vanuit Rusland. 1882, 25.000, keerden enkele Joden wel eens terug naar het beloofde land. Maar in 1882 was het voor het eerst massaal 25.000 terug. Op de vlucht voor de pogroms. Uitbarsting van geweld, zoals vaak tegen Israël. Maar in datzelfde jaar, 1882, begon de Franse baron Abraham Edmund Benjamin James de Rothschild, die naam zal u misschien wel wat zeggen, begon de zionistische activiteiten financieel te ondersteunen. En iets later, 1897, vond in Basel het eerste zionistische wereldcongres plaats, waar Theodor Herzl, die naam zegt u misschien ook wel wat, de inspirator toe was. En sindsdien is het geschiedenis. In 1948 werd de staat Israël erkend door de Verenigde Naties. Dat is politiek, zo u wilt. Dat is wat er aan de buitenkant voor de mensen zichtbaar gebeurde. Maar ik ben er vast van overtuigd, daaronder herkennen mensen die de Heere God kennen en zijn woord kennen, vervulling van Bijbelse profetie. Het is Gods hand die dwars door de geschiedenis van mensen heen zijn plan realiseert. En het plan vinden we beschreven in het woord van God. Ongeveer 80% is profetisch. Dat realiseren wij ons niet altijd. Er zijn ook een hele hoop van die 80% profetieën al vervuld. Maar het is voorzeggend. En de Heere God, hij gebruikte de Rothschild, hij gebruikte Herzl, hij gebruikte de Balfourverklaring, de Verenigde Naties. Maar hij doet het, mijn God. Het volk is voor de helft ongeveer teruggekeerd naar het beloofde land. Dat is de terugkeer. Maar het volk is nog niet met God in het rein. De relatie van Israël met God is nog niet hersteld. Goddank, er zijn Joden en die groep groeit die de Heer Jezus als hun Messias leren kennen en aannemen. Maar als volk, als natie, is Israël net zo goddeloos als Nederland. Heere God, bij monden van de profeet Hosea, heeft gezegd, dit volk is lo ami. Lo is het Hebreeuws voor nee, ami is volk. Dus het is niet mijn volk, heeft God van Israël gezegd. En lo rugama is niet mijn ontferming. Dus de Heere God heeft zich tijdelijk, lange tijd, teruggetrokken als het ware van het volk. En het volk keert nu terug. Als natie. Maar daarna moet de relatie met God komen. U kunt in de kerk zitten en het allemaal wel aardig vinden. Maar dat wil nog niet zeggen dat je een wederomgeboren mens bent. Wat nodig is, dat ieder mens, u, jij, hier aanwezig ook, wederom geboren moet worden. En zo is dat ook een punt. De natie Israël, de staat Israël, moet als staat wederom
geboren worden, die relatie met God aangaan. Dat gaat ook gebeuren. Ietsjes terug, Ezechiël, daar lezen we de profetie over het dal van de dore doodsbeenderen. Heb je dat wel eens gelezen? Dan krijgt de profeet opdracht om tot beenderen te spreken die door zijn, die droog zijn, die daar dood liggen. En dan spreekt hij en dan voegen die beenderen zich bij elkaar en dan komen de spieren op en dan komt de huid op en haar op. En dan staat er, maar geest was er nog niet. Dat is een profetie voor onze ogen vervuld. Het volk Israël is teruggekeerd. Maar geestelijk leven is er nog niet. En dan moet de profeet opnieuw spreken. En dan wordt ook het volk geestelijk hersteld. Miljoenen zijn inmiddels teruggekeerd. Maar in wat voor situatie troffen die teruggekeerde Joden hun land aan? Dat staat in Ezechiël 38 vers 8. Is profetie. Daar staat, na vele dagen zult u, dat is Gog, daar gaan we het straks even over hebben, na vele dagen zult u gestraft worden. Aan het einde van de jaren, dus hier de eindtijd, zult u, Gog, komen in een land dat hersteld is van het zwaard, bijeengebracht uit vele volken op de bergen van Israël, die tot een blijvende verwoesting waren geworden. Dus dat profeteert Ezechiël 600 jaar voor Christus over een situatie die nog behoorlijk in de toekomst lag voor hem. Mark Twain, dat is een bekende auteur, die heeft in 1867 Israël bezocht. Hij heeft verslag gedaan van wat hij zag. En hij schrijft, een desolaat land waarvan de grond rijk genoeg is, maar volledig is overgegeven aan onkruid, een stille, treurige uitgestrektheid. Er is hier een verlatenheid die zelfs de verbeelding niet kan vereren van pracht en leven. Met andere woorden, het is niet voor te stellen dat dit land mooi kan worden. We hebben nog nooit een mens gezien op de hele route. Dus die Palestijnen waren er toen ook nog niet. Er was nauwelijks een boom of een struik, waar dan ook. Zelfs de olijven en de cactus, die snelle vrienden van de waardeloze grond, hadden het land bijna verlaten. Dus een desolant laat land. En Ezechiël had gezegd, tot een blijvende verwoesting geworden. Dus Mark Twain zag de vervulling van de Bijbelse profetie. En er zijn ook anderen die daarover schreven. Nou, in 70 na Christus, begin zeg maar van onze jaartelling, werd Israël, werd Jeruzalem en werd de tempel volledig verwoest door de Romeinen. En daarna is het eigenlijk alleen maar puinhoop gebleven. Tot een blijvende verwoesting. De Romeinen kapten alle bomen van het land. Dat is historisch waar. Hoor. Dat is een ecologische ramp van je welste. Het land door passanten beschreven als door en doods. En nu lezen we in Ezechiël 38 vers 8 van een land dat hersteld is van het zwaard. De Romeinen kwamen met het zwaard, maakten het tot een woestenij. En 2000 jaar bijna was het een woest land. Er werden oorlogen gevoerd tussen grote volkeren. Het eerste wat de terugkerende Joden deden, precies het tegenovergestelde van de Romeinen, was het aanplanten van bomen. Misschien heeft u wel een boom staan daar, wie zal het zeggen. Miljoenen bomen droegen bij aan het ecologisch herstel. En vandaag, op de bergen teruggebracht, hersteld, is Israël een welvarend land. Op veel terreinen koploper in de wereld. Gebied van landbouw,
Ze wordt alleen Nederlands nog voor laten gaan, maar wij doen het door een putje, denk ik. Techniek staan ze bovenaan en de medische kennis staan ze bovenaan. Hersteld van het zwaard. En ook op militair terrein is Israël superieur met het IDF. Dat heeft ze nog nodig voor haar veiligheid. Ze steunt op haar leger. Dat is ook het manco van Israël. Ze steunt niet op God. Ze steunt niet op Yahweh. Ze heeft zich niet tot hem gekeerd. Maar ze rekent nog op het militair apparaat. En dat zal een keer tegenvallen. Dan lezen wij ook bijeengebracht uit de volken op de bergen van Israël. Dat lezen we dus in Ezekiel. Nou, je kent Israël denk ik wel geografisch een beetje van noord naar zuid. In het noorden heb je bergen en dat loopt dan aan de oostkant van Israël naar het zuiden toe. En dat geeft een zekere bescherming naar Syrië en naar Jordanië. En een stuk daarvan, dat wordt vandaag bezet gebied genoemd. Dus de Westbank. In de Zesdaagse Oorlog voegde Israël dit land toe. Ze hebben het gecultiveerd. De wereld spreekt van nederzettingen en illegaal werk en dergelijke woorden meer. Zo heeft ook de Verenigde Naties in resolutie 446 dat verklaard. Dus de volken zeggen nee, het mag niet. Het is niet in strijd met het oorlogsrecht. Vandaar dat het zo'n discussie is en dat de VS af en toe een veto heeft uitgesproken. Maar hebben de volken, heeft de Verenigde Naties recht van spreken over Israël? Die is lastig op te zoeken, die hele kleine profeetjes, een van die 12, Joël. Ik zal het u lezen, Joël 3, 1 en 2. Daar schrijft Joël, want zie, in die dagen en in die tijd, welke dagen zijn dat, welke tijd is dat? Als ik een omkeer zal brengen in de gevangenschap van Juda en Jeruzalem. Dus dat is in onze tijd. Profetie van Joël over onze tijd. Dan zegt de profeet verder. Zal ik, dat is de Heere God, alle heidenvolken bijeenbrengen en hen doen afdalen naar het dal van Jozafat. Israël. Daar zal ik met hen een rechtszaak voeren. Vanwege mijn volk en mijn eigendom Israël. Het gaat om Juda en Israël. En waarom? Omdat zij onder de heidenvolken verstrooid hebben. Mijn land hebben zij verdeeld. En dat is wat de politiek, de wereldpolitiek steeds doet. En daar hebben we een mooie term voor, land voor vrede en dergelijke. En zo wordt iedere keer van Israël weer afgeknibbeld. Dat is wat de wereld doet. Maar de Heere God zegt, omdat ze dat gedaan hebben, zal ik een omkeer brengen en ik zal ze afvoeren naar het dal van Jozafat. Dat was de inleiding. Dan gaan we nu naar de oorlog. Wat heeft de oorlog in Oekraïne daarmee te maken? Ezekiel 38. Daar staat in het tweede vers, mensenkind, richt uw blik op Gog, het land van Magog, de oppervorst van Mesech en Tubal en profeteer tegen hem. Dus de Heere God zegt tegen Ezekiel, kijk nu eens naar Gog. Maar het is profetie. En door Ezekiel heen is dat nu eigenlijk een opdracht aan ons. Kijk nou eens naar Gog, het land van Magog. De oppervorst van Mesech en Tubal. Dus wij moeten dat gebied, dat land, in de gaten houden. Daar is iets mee. Gog, als we dat lezen, blijkt de leider te zijn van een coalitie van volken. Vorst, oppervorst, andere vertalingen spreken van prins, van hoofd, van verhevene, hoofdvorst, koning. Maar daarover straks wat meer. Gog is de bevelvoerder van Mesech en Tubal.
En Ezekiel 38, vers 6 en vers 15 spreken van het uiterste noorden. Moet je altijd vanuit Jeruzalem kijken. De Bijbel gaat altijd vanuit Jeruzalem. Het uiterste noorden. Daarboven is geen land meer. Dan kom je in Rusland uit. Israël zelf ligt op het raakpunt van Europa en van Azië en van Afrika. De navel van de aarde, die drie continenten, centreren zich rondom Israël. Maar die rechte lijn brengt u in Rusland, uiterste woorden. Daarboven ligt geen land meer. Maar er worden meer landen genoemd. Mesech. Ja, het is een beetje allemaal veel om te onthouden, maar het gaat me een beetje ook om het idee, dat ik een beetje een plaatje voor ogen krijg. Mesech. De Grieken noemden hen Moschoi. Daar herkent u misschien Moskou in. Daar zijn de taalgeleerden het niet over eens. Maar het is wel een gebied wat nu Rusland is. Een volk dat leefde tussen de Zwarte en de Kaspische Zee. En er wordt gesproken van Tubal. Die leefde ook in die omgeving. En volgens sommige taalgeleerden is de stad Tobolsk daar weer van afgeleid. Maar in ieder geval, het gaat wel om dat gebied. En Genesis 10, vers 2, daar staat: de zonen van Jafet zijn Gomer, Magog, Madai, Javan, Tubal, Mesech en Tiras. Nou, daar lees je denk ik vaak zomaar overheen. Gomer, de zoon van Jafet, dat is de vader van de Kelten en van de Germanen. Dat zijn wij dus. Nakomelingen van Gomer, van Jafet. De Madai, dat zijn de Meden. De Meden en de Perzen, die kent u wel uit de Bijbel. Die bestaan ook nog steeds. Wij noemen ze vandaag de dag de Koerden. Het is maar even dat je het weet. De Meden, de Koerden, vandaag gaat het over dat Bijbelse volk. Dan wordt er gesproken over Javan, dat is Griekenland. Niet zo moeilijk eigenlijk om dit te identificeren. Maar dan staat er in Ezekiel 38 vers 2, en ik zeg u even het Hebreeuws, Nazi Rosh. En er wordt letterlijk vertaald, vorst, prins, koning, bevelhebber van Ros. Maar nu doet zich het probleem voor, Ros, volk, land, bestond 600 jaar voor Christus niet. En er was een probleem voor de vertalers. Hoe kan Ezekiel nu spreken over een land, een volk dat niet bestaat? Ja, dat is een lastig punt natuurlijk. Ik volg Roger Libby, als die naam u wat zegt, of Arno Gebelijn. Dat zijn excellente bijbeluitleggers, taalgeleerden. En zij verklaren dit zoals ik het u heb gezegd. Het gaat om een vorst van Ros. Het gaat niet om een oppervorst van Mesech en Tubal. Maar het gaat om een vorst van Ros, Mesech en Tubal. Dus niet de baas van twee gebieden, maar van drie gebieden. Dat is opmerkelijk. Dus de president van Ros, om het zo maar te zeggen, is een man die leiding geeft aan Ros, aan Mesech en aan Tubal. Maar waarom dit vertaalprobleem? Ik gaf het u al aan. In de tijd van de Ezekiel bestond er geen land dat Ros heeft. Even een zijspoor. Ik weet dat het veel is. Hebt u wel eens van Kores gehoord? Koning Kores. Hij is de grondlegger van dat Medo. Persische Rijk, wat ik zojuist noemde. Je had eerst Babel met Nebukadnezar en daar volgde dat Medisch Persische Rijk op. En van dat rijk, van de Meden en de Perzen, was Kores de grondlegger. En Jesaja 44 vers 28 profeteert van Kores. Maar dat was 150 jaar voordat Kores kwam. Dus 150 jaar voordat hij geboren werd, wist Jesaja, overigens, dat is ook de kracht van de Bijbel, van de Heere God.
Jesaja 46 vers 10 staat over God, die vanaf het begin verkondigt wat het einde zal zijn. Dat doet God. Vanaf het begin wat het einde zal zijn. Die van oudsher dingen die nog niet plaatsgevonden hebben. Die zegt, mijn raadsbesluit staat vast. En zo kan dus de Heere God een land, een volk, een persoon, honderden jaren voordat hij komt, benoemen. Dat verwondert ons niet, want wij, hoop ik tenminste allemaal, geloven en belijden dat Jezus Christus de Zoon van God is. En vanaf hoofdstuk 3 in Genesis wordt al richting Jezus gewezen. Zo is God. Dus Ezechiël sprak van die vorst van dat volk, dat land. Dat was er toen niet. Is dat er nu wel? Ja, dat is een open deur nu natuurlijk, dat snap ik. Maar waar kwam het vandaan? In 800 na Christus, een beetje geschiedenis erbij, is wel interessant geschiedenis hoor. In 800 na Christus kwamen de Noormannen, de Zweden, Zweedse stammen, en die begonnen handel te drijven met het Oost-Romeinse Rijk, Byzantium, de Byzantijnse kerk, kent u misschien nog wel. En die ontmoetten elkaar aan de Dnieper, en dat is die rivier die door Oekraïne loopt. En die ontmoetten elkaar en dat werd een handelsplaats bij de stad die wij vandaag kennen als Kiev. Dus 800 begon dat, de ontmoeting tussen die mensen uit Zweden en die mensen uit het oosten. De historische naam is Ruthenië. Dus naar de naam Ruth. En dat is afgeleid van het Oud-Noorse roter. En dat betekent roeier. En dat is zoals die Zweden de Dnieper opkwamen om de Byzantijnen te ontmoeten, om handel te drijven. Ze kwamen roeiend. En zo werd hun land ook naar die roeiers Ruthenië genoemd. En zo ontstond Ruthenië, het rijk van Rus, het rijk van Ros. Het machtscentrum verschoof later naar Moskou. Ik zeg u misschien iets nieuws, dat weet ik niet, maar u kunt het gewoon nalezen op Google. Als u dat wilt, als u denkt van waar haalt die man het allemaal gedaan? Nou ja, onder andere natuurlijk. En zo leren we dus dat Ezechiël, levend 600 voor Christus, profeteert over een rijk dat in 800 na Christus ontstaat, 1400 jaar later. Ik heb u al verschillende Bijbelse profetieën genoemd die vervuld zijn. Er zijn mensen, de Bijbel is een sprookjesboek. Nou, ik vind het fabelachtig. Nog weer 600-700 jaar later, dan komen we in onze tijd, zal dat volk wat toen is ontstaan, dat zegt Ezechiël, leiding gaan geven aan een coalitie van volken. En die coalitie van volken zal tegen Israël optrekken. Dat hebben we gezien. Israël is verzameld van alle volken van de aarde en ze is tot rust en tot welvaart gekomen. En dan zal dit volk, Gog, Magog en al die volken die genoemd worden, optrekken naar Israël. En nu staat er in Ezechiël 38 vers 4, en daar moet je eens op letten. Ik, dat is weer de Heere God, zal u, dat is Gog met de coalitie van volkeren, ik zal u omkeren, haken in uw kaken slaan, en ik zal u doen uittrekken, u, met heel uw leger, paarden en ruiters, allen uitmuntend gekleed, een grote strijdmacht met grote en kleine schilden, die allen het zwaard hanteren. Ik zal u doen omkeren. Nou, u weet wel wat omkeren is. Dus ik zal u even voordoen als u niet... Ik ga die kant op. En nu keer ik om, ga die kant op. Nou, het is heel simpel natuurlijk. Maar wat zien wij vandaag? Wat zien wij nu vanuit Gog, het gebied van Ros, Magog, Mezeg
Wat zien wij gebeuren? Ze trekken naar het westen. Dat is richting ons. Er komt een moment, ik zal het doen, omkeren. Tegenover het westen ligt het oosten. Dat weten we allemaal. En Israël wordt tot het oosten, het Midden-Oosten, gerekend. Waarom keert hij om? Daar staat er, ik zal haken in uw kaken slaan. Nou, zet even een haak op een kaak van iemand, dan wil je wel lopen. Dan loopt u wel mee, denk ik. Dat is wat de Heere God zal doen. Ik zal haken in uw kaken slaan. Nou, wat die haken zijn, ik weet dat niet. Daar zal misschien in de toekomst wel een antwoord op komen. Misschien, dat is een beetje speculatief nu voor mij, misschien dat de boycott die wij hebben ingesteld en misschien de strijdmacht waarmee wij achter Oekraïne staan voor Rusland op enig moment toch zal zijn dat hij de andere kant op gaat. Dat weet ik niet precies hoe dat zal gaan. Maar ze gaan naar de ene kant en de Heere God stuurt ze de andere kant op. En dat zal plaatsvinden aan het einde van de jaren, de eindtijd, zult u komen in een land dat hersteld is van het zwaard, bijeengebracht uit vele volken op de berg van Israël, die tot een blijvende verwoesting waren geworden. Dat land hebben wij aangewezen. Israël is verspreid over de volkeren. U leest al in Deuteronomium 28, dat is opmerkelijk, dan staat het volk nog met de hakken in het zand van de woestijn, om het zo te zeggen. Ze hebben nog geen vierkante meter van het beloofde land. En dan zegt Mozes, als je nou dat land binnentrekt, dan moet je je houden aan de verordeningen, de afspraken die wij gemaakt hebben met God. Dat Sinaïtisch verbond. Als je ongehoorzaam bent, zal de Heere God je verspreiden over de aarde. Wat leert de geschiedenis? Israël heeft het land veroverd, maar ze zijn ongehoorzaam geworden en ze zijn verspreid over de aarde. En wij leven in die tijd, dit is Israëlzondag, we leven in die tijd dat het volk aan het terugkeren is. Want dat had Mozes ook gezegd, dat ze in het einde van de tijd weer terug zouden keren. Met Ros, Mesach en Tubal zijn er nog een paar volken. Ezekiel 38, vers 5 en 6. Ik neem even het rechterglaasje, die was voor mij. Hè? U gaat vanaf nu met andere ogen naar het wereldnieuws kijken, hoor. Bij hen zijn de Perzen. Weet u wie dat zijn? Dat is Iran. De Kushieten, dat is Soedan. De Puteërs, dat is Libië, Algerije, Tunesië, die hoek. Alle met schild en helm. Gomer, Zuid-Rusland, ja, en dat is een beetje een opmerkelijke. Zuid-Rusland is het gebied wat wij nu Oekraïne noemen. Nog meer gedetailleerd, is ongeveer het gebied wat Rusland nu heeft heroverd. Dat is een bijzondere ding. Met al zijn troepen Bet Togarma, dus Klein-Azië, uiterste noorden. Ja, het is veel, hè, wat ik u zeg. Maar ik hou het spannend, want we hebben nog een mooie profetie. Psalm 83. Een lied op psalm van Asaf. O God, zwijg niet, houd u niet doof. Wees niet stil, o God. Want zie, uw vijanden, de vijanden van God, tieren. Wie u haten, steken hun hoofd omhoog. Die vijanden van God. En dan staat er, zij beramen listig een heimelijke aanslag tegen uw volk. En beraadslagen tegen uw beschermingen. Kom, zeiden zij, laten wij hen uitroeien, zodat zij geen volk meer zijn en aan de naam van Israël niet meer gedacht wordt. Want samen hebben zij in hun hart beraadslaagd, deze hebben een verbond tegen u gesloten.
Dat is niet die coalitie van volken waar ik het net over had. Voor een deel wel. Maar dit gaat om iets anders. En ik zal het u vertellen. Na dit, wat ik gelezen heb, volgt in de rest van de psalm de volkeren, de landen om wie dit gaat. Wanneer werd dit verbond van vers 6, waarin die vijandschap zo klinkt naar Gods volk, wanneer werd dat verbond gesloten? U kunt heel ver teruggaan in de geschiedenis, daar zult u het niet vinden. Maar ik geef u de datum dat het wel werd gesloten. Was 22 maart 1945. Het gaat om de eindtijd voortdurend. Het is de Arabische Liga. En weet u wat Liga betekent? Verbond. Ja, duidelijker kun je het naar mijn idee niet hebben. De Arabische Liga. En wat was het doel van de Arabische Liga? Kort gezegd, zorg voor de onafhankelijkheid van de Arabische landen. Maar iedereen weet inmiddels, en zeker sinds 1948, dat het was het bestrijden, het heimelijke, dat zit erachter van Israël. En ze hebben met elkaar verschillende oorlogen gevoerd sinds 1948, deze landen, en gepoogd Israël te vernietigen. Dat is niet gelukt. Ik breng een beetje op de hoogte van de wereldpolitiek of van de Bijbelse profetie. Het is maar hoe je het wil inschatten. Er dreigt een schisma binnen die Arabische Liga. En dat schisma, die scheuring, die scheiding, die heeft te maken met het schisma wat er in de islam is. In de islam heb je Shiiten en Soenieten. Dat zijn de twee richtingen. Heeft te maken met de opvolging van Mohammed, doet er verder niet toe. En die Liga is nu aan het uiteenvallen. En dat komt omdat de Shiiten onder leiding van Iran militair zich steeds meer ontwikkelen, machtig worden. En je hoeft niet veel fantasie te hebben, die atoombom die gaat er wel komen. En daar worden de Soenieten huiverig van. En die komen bij een term, de Abraham-akkoorden, die in onze dagen zijn gesloten. Eerder al was daar min of meer vrede met Egypte en Jordanië, maar nu ook met Saoedi-Arabië in de maak, is Soenitisch. De Verenigde Arabische Emiraten is Soenitisch. Marokko, waar zelfs al militaire samenwerking is tussen Israël en Marokko. Bahrein, Oman. Dat zijn de Soenitische stammen van de islam. Die zoeken steun bij Israël, bij de vijand. Maar met elkaar staan ze tegenover die andere groeiende macht van de Shiiten, Iran. En zo ontstaat er een scheidslijn in die Arabische wereld. Het woed daar. En achter die Shiïtische kant staat Rusland. En achter die Soenitische kant staat Europa en Amerika. Dat zijn de machten die daar weer achter zijn. De Bijbel spreekt over de koning van het noorden en de koning van het zuiden. Israël is welvarend geworden, uit de diaspora teruggekomen. En wat heeft Israël? Ongelooflijk veel. Gas. Ik weet niet of u dat weet. Maar er is heel veel gas in Israël. En het gasveld dat wil men gaan exploiteren uiteraard. En dat zou via Griekenland Europa binnengebracht worden. En er waren de contracten al met samenwerking met de Amerikanen voor getekend. Trump. Maar ja, Trump ging weg en Biden kwam. En Biden heeft dat contract weer teniet gedaan. Dus die heeft laten zien dat hij geen vriend van Israël is. Dat heeft hij gedaan om vriend te zijn met Turkije. Maar goed, dat is politiek. En nu de oorlog is gekomen en wij verslaafd aan energie veel nodig hebben, hoef je niet lang na te denken waar Europa dat zou kunnen halen. Nog een stapje. U hebt vast al eens gehoord van de antichrist.
Dat is een dictator die in Europa gaat komen. En als u de Europese politiek een beetje volgt, dan ziet u dat wij steeds minder zeggenschap krijgen. En dat er steeds meer over ons wordt beslist en besloten. We zijn op weg naar de vervulling van die profetie, de antichrist. En Daniël, die leert ons dat die antichrist een verbond zal sluiten met Israël. Het verbond zal 7 jaar duren. Dat is de periode van de grote verdrukking. Dat heb je misschien ook wel eens van gehoord. Dus er zijn opmerkelijke ontwikkelingen in onze geschiedenis die naar mijn overtuiging vanuit de Bijbel al voorzegd zijn. En dan komt die coalitie uit het noorden, waar dus Iran ook bij is. En dan staat er in Ezekiel 38 vers 12 en 13, wat komen ze doen? Om roof te plegen, om buit te roven, om u tegen de nu bewoonde puinhopen te keren, en tegen een volk dat uit de heidenvolken verzameld is, Israël, dat veel bezit verworven heeft en dat midden in het land woont. En dan lees je daar Sheba en Dedan. Die kijken toe. Sheba en Dedan, dat kennen wij vandaag, Saoedi-Arabië. Dus die Soenitische moslims. De kooplieden van Tarsus. Ja, het is veel misschien, maar dat zijn wij. De zeehandelaren. Dat is Europa. De westerse wereld. En dan staat er, en al hun jonge leven. Nou, dat vind ik een beetje lastig om die te duiden. Maar ik spreek nu andere verklaarders maar na. Ik heb ook geen betere verklaring. Maar als je nou naar Europa kijkt en naar de vorstenhuizen, dan zit daar heel vaak een leeuw in het wapen van het land. In Europa. En hier wordt gesproken over de jonge leeuwen. Nou, wie zijn er uit Europa voortgekomen? De Verenigde Staten, Australië, Canada, Nieuw-Zeeland. En dan heb je weer de westerse wereld. Die dus aan de kant staat van Saoedi-Arabië. Zoals ik dat net noemde. Ja, en dan komt er uiteindelijk, wanneer Gog Magog het Midden-Oosten binnenvalt, oorlog. En daar staat dan Europa tegenover. De antichrist Europa zal die strijd verliezen. Klinkt niet leuk, het is ook niet leuk, maar er komt een vreselijke tijd aan. En ik maak me daar misschien niet populair mee. Misschien heeft het weer een gezellig opwekkende prediking van wat zijn we wel blij in geloven in de Heer enzovoort enzovoort. Maar ik wil Bijbelse profetie verkondigen. Dat is essentieel. Er komt een vreselijke oorlog aan, die is in de Bijbel verzegd. De dal van Jozefat, Armageddon is ook een term wat u natuurlijk wel kent. En dat schuift allemaal die kant op. En de antichrist zal in Jeruzalem zijn dan, en die zal in Jeruzalem ook persoonlijk op het leven komen. Dan is er nog een groep, wat ik tot nu toe niet heb genoemd, maar dat is het Verre Oosten. Worden in Openbaring genoemd, worden leger van 200 miljoen soldaten op de been gebracht. Moet je dat letterlijk nemen? Ik doe dat wel. Ik heb geen enkele reden om de Bijbel niet letterlijk te nemen. En als ik zie wat er allemaal vervuld is, dan is dat altijd letterlijk. 200 miljoen van de opgang van de zon. De opgang van de zon. Dan moet je denken aan China, aan Japan ook, aan India. En dat is dus ook een forse macht. En we weten ook dat China zich steeds meer aan het uitbreiden is. In Europa is al onwaarschijnlijk veel van de Chinezen. En dat is niet alleen die tent op de hoek waar ze boven aan het dobbelen zijn. We leven in bijzondere tijd. Er komt dus een vreselijke oorlog aan. Ik ben wel eens aan het calculeren geweest. Waarvan de 7, 8 miljard mensen die er nu zijn. Blijft er misschien 1,5, 2 miljard over. Misschien heb ik het helemaal mis, maar dat is wel wat ik vanuit de Bijbel begrijp. Dus dat is een hele heftige tijd. Nu is de vraag, maken wij dat allemaal mee? Ik ben ervan overtuigd van niet. Die geruststelling wil ik u in ieder geval meegeven, voor zover u mij wil aannemen en geloven. Ik geloof niet dat wij dat meemaken. In 1 Thessalonicenzen 5 vers 9, daar staat, want God
heeft ons niet bestemd tot toorn, maar tot het verkrijgen van de zaligheid door onze Heer Jezus Christus. God heeft ons niet gesteld tot toorn. De toorn komt niet van ons. En de oorlogen die ik net noemde, die grote verdrukking, dat is de toorn van God. Dat is de Yom Yahweh vanuit het Hebreeuws, de dag des Heren. Dat is de straf die de Heer God brengt over de hem vijandige wereld. Straf die ik ook had moeten krijgen. Absoluut. Maar er is iemand in mijn plaats gaan staan. Jezus Christus. En die straf heeft hij gedragen. Brengt mij de vrede. Ik geloof dat van ganse harte. En u zit hier, ik ken u niet. Ik kan al helemaal niet bij u naar binnen kijken in uw hart en in uw leven. Maar nog helemaal van wat u van dit alles vindt. Misschien best wel ingewikkeld. Hoe staat het in uw hart ten opzichte van Jezus Christus? Is hij daar binnengekomen als uw Heer, uw heiland, uw verlosser, uw zaligmaker? Weet u uw leven geborgen, in veiligheid gebracht? Dan zult u meemaken wat meestal genoemd wordt de opname van de gemeente. Vind ik een beetje vriendelijk klinken, de opname van de gemeente. In het Grieks staat er een woord, de wegrukking. Worden van de aarde weggerukt. Paulus schrijft aan de Korinthe, zal in een punt van de tijd in een oogwenk gebeuren. Ik zal niet weten wat er nog aan profetie vervuld moet worden voordat die opname zal plaatsvinden. Komt voor dat moment. We maken natuurlijk wel het begin mee. Israël is een Israëlzonder. Israël is Loami. Is Lo-Ruhama. Israël is teruggekeerd naar het land, maar nog niet tot haar God. Israël zal door een vreselijke tijd heen gaan. En velen zullen natuurlijk ook gedood worden. Maar uit Israël zal er een rest overblijven. En met die rest aan het einde van die tijd, wanneer de antichrist en wanneer die oorlog gepasseerd is, zal de Heere God het land Israël opnieuw gaan bevolken. Maar ook voor de volkeren van de aarde die overblijven, is er hoop voor dat miljard misschien. En u leest in Matteüs 25 dat de volkeren voor de rechterstoel van Christus gebracht worden. En dan zullen ze beoordeeld worden aan de hand wat zij gedaan hebben aan de minste van mijn broeders. Heb je hem? Dus je wordt daar niet geoordeeld of je Jezus Christus hebt leren kennen. Maar de volkeren zullen geoordeeld worden. Wat heb je nou gedaan met de minste van mijn broeders? Nou, de broeders van de Heer Jezus naar het vlees, dat is het volk Israël. Heb je Israël gesteund? Of niet? En daar zullen de volkeren op geoordeeld worden. En degenen die veroordeeld worden zullen voor eeuwig verloren gaan. En met die anderen wordt de aarde opnieuw vervuld. En dan krijg je wat de Bijbel noemt het Messiaanse vrederijk. De gemeente is dan al lang in de hemel natuurlijk. Hè? We hebben een hemelse toekomst. Wij zullen bij de Vader zijn. Voor altijd bij hem. En daar geloof ik vast in. Er is verschil. Dat wil ik dan ook nog even kwijt. Want het wordt gezegd, maar die verdrukking is er toch altijd. Er is een verschil. Wij, gelukkig nog niet, maar veel van onze geloofsgenoten kennen verdrukking, kennen moeite, kennen lijden, kennen strijd, noem het allemaal maar op. Dat is wat de boze doet om het christelijk getuigenis tot zwijgen te brengen. In de grote verdrukking is het de Heere God die de goddeloze wereld straft. Dat is iets anders. Ik hoop dat u dat verschil begrijpt. De bron van het kwaad, als ik het zo mag zeggen, is verschillend. En Jezus Christus, hij is mijn Heer, mijn Heiland. En ik hoop ook de uwe. Tot slot. Dat is vers 7 en 8, Ezechiël 39. Ik zal mijn heilige naam te midden van mijn volk Israël bekendmaken. Dus dat is wat aan het einde gaat gebeuren. God gaat zich bekendmaken. Ezechiël 12, Ezechiël 14, lezen van de Heer zal komen, zijn voeten zullen staan op de olijfberg.
mijn heilige naam niet langer laten ontheiligen, dan zullen de heidenvolken weten dat ik de Heere ben, de Heilige in Israël. Zie, het komt en het zal gebeuren, spreekt de Heere, Heere. Dit is de dag waarover ik gesproken heb. Nou, drie dingen hierover. God maakt zijn naam bekend te midden van Israël. Dus Israël, nu Lo-Ami, Lo-Ruchama, zal worden Ami en Ruchama. Wel weer Gods volk en in genade aangenomen. En God zal daar zijn, te midden van zijn volk. Maar dat reikt verder, want er staat er ook, dan zullen de heidenvolken weten dat ik de Heer ben. Dat zijn die volken die overgebleven zijn waar ik het net over had. Die zullen weten dat hij de Heer is. En hij zal hen zegenen. En dan lezen we ook, ik zal mijn heilige naam niet langer laten ontheiligen. Beseffen wij hoeveel de naam van God wordt gelasterd. Zet de televisie aan. Kijk naar de gemiddelde politieserie of wat dan ook. Al heel gauw zal daar de naam van Jezus vallen. Zal daar heel gauw Heere God. Ja, jullie weten wel vanzelf wel. Ik hoef niet te zeggen, dat is niet alleen de televisie. Dat is onze hele cultuur. Maar er gaat een tijd komen, dan zal die naam van God niet meer ontheiligd worden. Maar de wereld zal dat zijn. De prachtige wereld. En als ik het profetisch woord zie, en ik weet al zoveel van wat er is vervuld, en als ik deze ontwikkelingen zie, dan staan we vlak voor dat laatste kantelpunt. En dat gaat er gebeuren. En ik hoop, we hebben hier met elkaar gezongen, heel fijn. Ik vind ook dat jullie muzikaal talent hebben, dat meen ik echt, dat is een compliment aan jullie. Ik vond het mooi, fijn, we hebben fijne lieden gezongen. Maar het stelt niks voor als we straks voor de troon van de Heer Jezus zijn. Je moest weten hoe dat gaat worden. De Heer gezegende u. Zal ik ook danken? Ja, Heer in de hemel, zo hebben wij ons morgen gebogen over uw woord. Een profetisch woord. We hebben ook uitgesproken, weten dat het zo is, dat verreweg het grootste gedeelte van dat woord, toen het werd neergeschreven, uitgesproken, profetisch was. Dingen betrof over de toekomst. Veel van die dingen, Heer, zijn werkelijkheid geworden. Maar er zijn er ook nog die wachten op hun vervulling. We hebben geprobeerd aan de hand van dat woord de actualiteit van onze wereld daarbij te vergelijken. En dan zien wij, Heer, dat de tijd dringt. Wij zien dat het geweld en de onreinheid in deze wereld onwaarschijnlijk grote vormen begint te krijgen. En uiteindelijk zal dat uitmonden tot het totale verzet van de wereld wanneer u komt. Het zal exploderen rondom uw volk, teruggebracht uit de volken van de aarde. Maar daar zal het gaan gebeuren. En u zult daar verschijnen, in macht en in heerlijkheid. Wij bidden voor uw volk. Wij bidden, Heer, voor al die mensen die daar wonen in uw land, in uw stad, die uw naam nog niet kennen. En die afstevenen hier op die hele donkere periode. Nu nog is het tijd van genade. Wij bidden voor hen. Laat uw licht schijnen, zoals het ook gebeurt. Laat het sterker worden, nog velen tot behoud en redding. We bidden ook voor de volkeren. We bidden voor ons eigen volk. De plaats waar wij wonen. Waar ook zoveel lastering is, zoveel vuilheid is. Waar uw naam zo misbruikt wordt. Wij bidden dat ook in onze wereld, misschien nog weer opnieuw, dat licht van uw evangelie zal gaan schijnen. En mensen zal raken, aanraken, verlichten, vernieuwen. Zodat wij met elkaar bereid mogen zijn. En wanneer de bazuin zal klinken, de aartsengel zal roepen, wij in mogen gaan in uw heerlijkheid. En dan, Heer Jezus, dan zullen wij u zien. We kunnen ons dat niet voorstellen. Zullen wij gebracht worden voor de troon van uw Vader? Dat is al helemaal niet voor te stellen. Maar het gaat gebeuren. En wij mogen uitzien. Vol verwachting. Maar zolang het nog niet zo ver is, Heer, hebben wij een plaats en taak in deze wereld. Vanmiddag, morgen, steeds. Geef daartoe ook kracht. Dat wij in deze wereld als kinderen van u gekend, herkend zullen worden. En dat
ook door ons, uw naam geëerd zal worden. U zij lof, dank, eer en aanbidding. Halleluja, Maranatha. Amen. Ik geef graag het woord weer terug.